kom nogal eens sprekers tegen. Heb je wel eens dat je van die teenkromde ervaringen hebt? Nou ja, je ziet een enorm diversiteit, laten we dat netjes zeggen. Het zijn natuurlijk gewoon mensen die dat van nature goed doen. Wat mij het meest stoort is eigenlijk dat heel veel mensen een PowerPoint oplezen met te veel bullets, te veel tekst. De tekst al geprojecteerd hebben en dan vervolgens die als het ware gaan staan voorlezen, waardoor de zaal nog eens dubbel afhaakt. Dus ik ben een groot voorstander van mensen die op natuurlijke wijze vanuit zich of haarzelf iets durven te vertellen. En niet voortdurend angstig zijn dat er iets niet helemaal goed gaat of misgaat. Want die angst die verlamt mensen enorm, mijn inziens. Heb je het idee dat het puur angst is waarom ze bullets oplezen? Nou ja, angst natuurlijk dat er iets niet fout mag gaan. Want iedereen heeft er ook al 19 keer naar gekeken meestal van tevoren. En ook gewoon, een heleboel dingen kun je oefenen en moet je een beetje leren om het maar zo te zeggen. En spreken in het openbaar is voor de een nogmaals makkelijker dan voor de ander. Maar iedereen kan op zijn of haar niveau er wel wat aan verbeteren. En je ziet vaak dat het natuurlijk toch ook een beetje ongeschoven kind is. Ja. Dag van de presentatie hadden we het straks over. Hoe kijk je daar tegenaan, tegen zo'n initiatief? Nou ja, het is denk ik hartstikke leuk en goed, omdat het is ook op een hele moderne wijze natuurlijk met zo'n webinar, dat mensen niet van kantoor, niet weg hoeven, allemaal op hun eigen manier daar iets mee kunnen doen. Ja, en nogmaals, er wordt heel veel gesproken in het openbaar, dus er is ook wel behoefte denk ik aan om daar eens wat handvatten bij aangereikt te krijgen. En er zijn een paar dingen die al enorm kunnen helpen om het voor jezelf wat makkelijker en beter te maken. Oefen bij tijd en wijle. Je hebt een beroemde golfer die ooit zei, hoe meer ik oefen, hoe meer geluk ik krijg. Nou, dat geldt met spreken ook wel een klein beetje. Dus oefenen helpt bij alles in het leven, dus ook bij spreken in het openbaar. Heel goed. Dankjewel. Okay.